altijd wit wat witten. Hoe zit dit en hoe komt dat? Ik fiets de vrouw in droom maar vragen. Antwoord krijg ik alle dagen. Wolle je met wit wat witten. Sjocht dan gauw naar WitWat. WitWat. Auw. Stiet ik mijn holle. Bloed het te dik? Bloed. Zo goed? Die hele walkeer die hadden ze dus in Haskerhoarne, want groep 3 en 4 hadden wit wat vraag. Nou, ben benijd. Zij. Is dit groep 3? Ja! En groep Nou, dan moet ik je wezen. Ja, hallo Marieke. Hi, Ik ben juf Anneke. ik ben Marieke. Wat is er met jou gebeurd? Nou, ik heb hem om mijn holle zitten toen ik de fiets in het fietsenhokdeel zitten hier. Hey, het zit een minuut. Nou, vang ik in mijn gauw zitten. Ja. Nou, want Jim had een wit wat vraag. Ja. En wat is die wit wat vraag dan? Als die sticht warm krijg je dan een blauwe plak. Als die stiest warm krijgt dan een blauw plak. Nou, ik weet het net. Ik heb zelf altijd ik wel heel veel blauwe plakken. Ga je Jim ik altijd wel volle blauwe plakken? Ja. Bijna elke dag. Hoe is die blauwe plak om? Nou, met het voetballen had die een prongeltje in mijn voet onderskopt. Oeh, en die dat ik zie? Ja. Ja, blauwe plakken doen altijd wel zeer. En wie het voert hem dadelijk blauw? Nee, ik heb wel een geel plak. Ik zal de vraag eens even om mijn kleptop stellen. Als die chest, waarom krijgt dan een blauw plak? Hoi, Marieke, Adrie, Mollinga, werkt op een ambulance. Maar de ambulance giet ze naar mensen die een ongeluk aan ha. Ze weet alles voor blauwe plakken. Oké, kleptop. Nou, ik ga naar Adrie Mollinga in de ambulance. Oké? Ja. Nou, dan zie ik nou een foto van je, Maitje. Lytse. Marieke, doe eerst wel even mooi. Er is wat gebeurd. Waar geef je ons heen? Nou, we hebben een melding gekregen van een jonkje die immer de fiets over de kop slaan. En we weten net hoe slim het is. Dus daarom geven we er nou maar spoed heen. Maar de sirene aan en de zwaailicht. Goeiedag, daar is het vallen. Ja. Zurich. En dan is een hele skram op een holle. Dat zeer? Ja. Ja. Dat het verder nog ergens zeer. Ja, de holle, hè? En verder de hoorn, de buik. Nee? Nee? De voeten? Kun je de voeten goed bewegen? Ja. Oké.
dat rare plak op die holle, daar zitten we even een Sjen in de ziekenauto. Ja, is dat goed? Ja. Oké. Hoe is het Heinz? Guido. Hier is het ook Guido. Ik ben Adrie. Komt mijn collega Dirk met de brancard omrijden en dan zullen we die daar voorzichtig optillen. Ja. Maar zo stil mogelijk lezen blijven, net bewegen. En dan leert Dirk de brancardzakje en dan kunnen we die er makkelijk optillen. Ja. En hoe verder zelfs neer te dwan. Nee. Oké? Ik krijg straks een elkaar op zin hoor. Oké. En we zullen die bril is ook al van. Gelukkig is er nog heel. Ja. Zie maar. Die zullen we ook even onder Rieke Jan. Die past er even op. Ja, krijgt hem aan zo wel weer op. Ik doe de hoorn onder die hollen. Lees de hand maar op de buik. Goed even. En Dirk is heel sterk. Ja. Dus die pakt die zaal op. Ja? Net schrikken. Ik tel tot 3 en ik gist. Ja. 1, 2, 3. Dat is te zien. Nou, de luister al. Rechts lezen. Zullen we de gas van even verslaan? Die even. Gewoon net voor die zonder was. Hè? Mooi. Nou, Marie. Dan doen we de brancard omheen. Hoe kunnen we die net in de auto krijgen? Even krijgen. 1, 2, 3. De luidt een stien Guido. Bist u daar hoe van? Ik denk het wel. Ja. Die luidt er maar raar in paard, net. Stap maar gauw in, Marieke. Jij maar zitten. De deur dicht. Want het is koud. Oh, dat ziet er... Ja, dat ziet er raar uit, hè? Maar het ziet er vaak volle slimmer uit als dat het echt is. Maar het maar eens zien. Als we dit erom waaien, Helly, dan bloot er vaak maar een heel iets groeide oer. Kunnen we wel even zien letten? Want het maakt al even scan kissa, net op een fiets haast. Jou maar een paar gaasjes en wat spul om scan te maken zien. Tje, het zit er in het laadje. Look het maar even. Ja, daar zitten gaasjes. En dat gele spul, dat moet ik even halen. Ja. Doe ik wat scanmaakspul op het gaasje. En dan... Ja, dit doet wel even zeer, Guido. En dan maak ik om het plak heen, maak ik het scan. Gauw een plaaster erop, dan stapt het bleedje in. Nou, het bleedje, dat stapt het net terug een pleister. Maar het bloed, dat stjurt terug de bloedplaatsjes die erin zitten. Die zorg je ervoor dat het bloed om elkaar plakken gaat. En dan komt er een kwaste op een woon. En daaronder groeit dan weer een nieuw veldje. Ja. Zal ik het dan volle beter, Guido, ja? Ja. Zullen we er een pleister op plakken? Ja. Ja. Marieke, verstoor me de pleister even, Jan? Ja. Dank u wel. Zij er wel groot genoeg, denk ik, Guido. Ja. Nou, Guido. Zal ik die er even op plakken? Ja. Oer het zere plak. Ja. En dan is er niet meer van. Hoeveel bloed heb je ijs? Nou, een volwassene, zoals ik, had wel 5 liter bloed. Dat was ze wel 5 melkenpakken vol. Nou, daar best wat litser als dat ik ben. Dan was het denk ik ongeveer 4 liter bloed. En Guido is nou een beetje liter, nou wat minder. En een baby? Nou, een Lytse poppen die krek binnen is, nou die had nog niet eens een liter bloed. Dus... Zit het bloed dan in die hele lichaam? Ja, terug in het hele lichaam komt het bloed en dat stroomt terug bloedvetten, ieren nemen we die ook wel. En die ieren die zorg je ervoor dat het bloed op alle plakjes in die lichaam komt waar het nodig is. En
Als al die bloedvetten, bloedierkes achter elkaar lezen zoest, dan is het mooi nu al wel 100.000 kilometer lang. 100.000 kilometer? Ja, en 100.000 kilometer, dat is wel 2 keer rond de Ierde. En op sommige plakken kist de Ieren echt wel zien. Bij gelijk op een hoorn. Nou, bij die een beetje minder goed als bij mij, denk ik. Ik zit even zien letten. Hier in kniep, Oh ja. daar is juist duidelijk zitten. Ja. Nou, dat is juist een hele dikke hier zitten. Ja. Hè? En als nou bijvoorbeeld in die vingers, daar zit hele tinnen iertjes. Wordt zo tin als een hier. Ah. En dan gaat het naar de topjes van die vingers staan en komt op alle plakjes kan het bloed komen. Maar waarom hebben ze voor ieren, waar hebben die voor nodig? Die ieren zijn ervoor nodig om het bloed overal in die lichaam te krijgen. Want overal in die lichaam zijn voedingsstoffen nodig. En die bloed helpt tot uit bij gelijks die darmen. En die brengt het dan terug die ieren heen overal te plak wat het nodig is. Bijvoorbeeld naar je spier. En dan kiest ook terug die energie die dat jouwt, kiest ook die spier in die arm of in die voet bewegen. Maar hoe kan bloed dan reed wezen? Want mijn eten is net reed. Nee, dat komt terug de rode bloedcellen in het bloed. De rode bloedcellen die zorgen ervoor dat de zuurstof van de longen naar elk plakje in die lichaam gebracht wordt. Want behalve eten had die hele lichaam echt zuurstof nodig. En daar zorgen die rode bloedcellen voor. Dus bloed verviert het eten en de zuurstof door het hele lichaam. Juist, maar bloed dat nog meer. Er zitten ook witte bloedcellen in die bloed. En die vluchten stoffen die hij ziek maken, zoals bacteriën en virussen. En die witte bloedcellen, die vluchten en die zorgen ervoor dat die zieke cellen verdwijnen. En daardoor wordt het dan weer beter. Dus als ik geen bloed heb, Dan gaat het tegen. Zonder bloed kan die lichaam net functioneren. Maar hoe bloot het bloed dan stream? Nou, dat komt door die het. Die het is een pomp en die jouwt iedere keer die bloed terug die bloedieren heen een trioken. En daardoor komt het op elk plakje in die lichaam waar het nodig is. En dat pompen van dat het, dat trioken Jan, dat kist vielen. Bijvoorbeeld als het hier vielst die polsslag. Ja. Kist met mij wel eens even vielen. Maar als met 2 vingers en als dan zo vielst, dan vielst de hartslag nemen we dat. Ja. Bloed rint terug mijn hele lichaam. Oors dan koe ik net besteen. Terug de ieren gaat het heel nauw. Nooit puntje van mijn teen. En in sport ben ik supergoed. Want dat zit mij echt in het bloed. Bloed brengt zuurstof naar mijn spieren. Brengt het eten goed te plak. Als mijn bloed een luie dag had, ben ik zelfs echt ziek en zwak. Maar muziek ben ik extra goed, want dat zit mij echt in het bloed. Dus Jim Jerre, het is een wonder. ABO staat positief. Nee, we kunnen nooit weer zonder. Al die liters in ons lief. Ben een superstar, zo'n Hjoed. Want dat pomp ik zelfs door het bloed. Bloeddruk, bloedgroep, bloedlichaampjes. Bloed mooi ingekrekt onder die hoed. Sjoeg ik jou mij zelfs een prikje. Au, oh jakkes mem, kom gauw. Ik bloed. Nou Guido, nevens mij kiest toch aan zo'n wennen hoesta. Hè? Du hast een mooie pleister op hollen. Het valt
gelukkig al even wat ta. Dan krijg je een bril weer op. Sa, nou kist ook ik wel wat zien. Goeie. Hoi. Maar ze luisteren. Toen hiest Jere die het zeer. En nou ja, hier zit dus een skaafplakje. Hiest verder echt nog dat het ergens zeer die je? Nee, Welke? De rechter of de linker? de linker. De linker. Nou, zie ik daar nog eens even naar shit. Nog even de broek omheen, hè? Nou, ik zit er zo neer, hoor. Oh, er zit nogal een blauwe plak. Maar Adi, de WitWat vraag ik het om blauw plak. Nou, wat is de vraag? Nou, als die stist, als het al valt, dan krijg je een blauw plak. Maar waarom een blauw plak? Want in bloed is red. Ja. Nou, als het vallen wist en het vel is heel bleun, dan is onder het vel binnen het bloedieren kapot. Dat bloed, dat is eerst een red plak, direct nadat het vallen wist. Maar vlak daarna verkleurt dat bloed, omdat het net meer in de ier stroomt, maar los onder het vel zit en dan schijnt het blauw terug. En zo'n blauw plak wordt in een rest van de tijd groen en daarna geel, totdat al die bloedcellen oprommen worden. En na een week ongeveer is alles voort en dan is het weer helemaal heel en helemaal beter. Dat blauwe plak, dat wordt vanzelf wel weer beter, hè? Dat haast nog wel jet. Ja. Dan wordt de broek weer te plak en nevens mij kiest ook wel weer verder fietsen. Ja? Ja. Nou Guido, maar weer op een fiets, jongen. Ja. Hè? Bedankt voor de knuffels, hè? Graag hier, jongen. En voorzichtig, hè? Hoi. Kom Marieke, wij komen wel weer om. We brengen die weer naar de fiets. Doe is daar zitten. Ik geef voor je. Ja. Even googlen. Minke, hast al je bloed in de hand? Ja, hoi Marieke. Ja, ik ben vlees ontsnijden, dus dan komt er nog wel eens wat bloed uit. Ik zal dit naar de neusberen brengen. Is mooi? Ja, is goed. Je komt je mee. Haar bisten worden ze niet op een plak. Ja, dat gebeurt wel eens dat ze zichzelf verwoenen of dat ze vlucht zien bijvoorbeeld of gewoon een ongemakje hebben. Maakt er dan ik een pleister op? Nou, dat zou wel makkelijk wezen. Maar ja, die liet ze nooit zitten, dus ja, dat kan net. Hoe wordt het dan weer beter? Als het plakje ergens zit wat ze goed bij kunnen, dan slik je het zelf wel een beetje skin. Dus dat heeft misschien zelf ook wel een jongen, maar een hoen of een kat dus. Dan die had zelf zijn wonden niks skin. Ja, en als het echt een heel groot plak is, dan zie ze even naar de beestendokter met verhechtingen. Maar dat gebeurt haast nooit. Oké, bedankt Minke. Hoi. Hoi Marieke! Net bij alkemie stuurt het bloed naar een verwoening bij Gerrit Dam en Tjekke Dam. Net zij willen er wel over vertellen. Derhinnen. Oké, kleptop. Daar ga ik beginnen. Hoi, wil je hem Gerrit in chipje? Ja.
Hé, maar maak je hem net heel erg oppassen op de trampoline, want je hem hebt wat of net? Ja, wij gaan hemofilie, dat is een bloedziekte. En dan mist een factor uit in bloed. En dat is een, hoe mag ik het zeggen? Dat is iets in het bloed. En dat, als bloed hast, dan stalt het weer beter. Of binnenin, als het bloed hast dat het stroomt, dan stapt het ook weer. Maar dat is bij ons net zo. En daarom hebben we heel vaak bloedings en dat soort dingen. En heb je hem er ook volle last van? Ja, ik kan net maar zo een paar dagen een week uit van huis. Iemand thuis. En dan maakt mijn huid met mij. Om te prikken. Om te prikken? En hoe vaak moet je hem dan prikken? 3 keer in de week. 3 keer in de week. En waarom maakt dat? Nou, daar zit een stallingsfactor in het spuitje. Nou, die spuit dan in bloedvaten. Nou, en dan helpt dat, als je een bloeding hebt, helpt dat het bloeding stallen. Dat de bloeding stapt. En waar mag je dan prikken? Ja, in de bloedvaten. Ben je hem er wel eens verdrietig of leeuw komt, wat je hem die ziektes hebt? Ja, wel het prikken. Maar het wordt 3 keer in de week. Maar 3 keer in de week als leuk een beetje best, maar niet vriendjes. En dan shirt hij hem weer maar spreken. Maar dat vind je men net, ik net altijd leuk hoor. Nee. Nou, het is toch wel mooi dat het er is. Ja. Ja. Want vroeger hier ze dan net stallingsfactor. Dan moest mij koelen, maar ijsblokken of zo. Ja. Want Jimmy Parker had het ook en daar waren broertjes ook van. En eentje had toen op zijn tong bieten en dat weer op het erg en die is er ontdekt. En die oren die is van de trap afgevallen en die is daar toen kreeg ze ook een bloeding en die is daar ook ontdekt. Dus dat kwam omdat het te volle bloed uitkwam? Ja. Dus dat kan bij hem dan terug het prikken net gebeuren? Nee. Net zo snel. Dan is dat prikken toch wel mooi? Ja. Ja. Nou groep 3 en 4 van de Lytse Mienskip uit Haskerhoarne. Ik weet het antwoord op je vraag. Een blauw plak is eens een wound onder die vel. De bloedieren binnen de stikken, maar het is wel onder die huid. Onder het vel stuurt het bloed en het bloed verhoort daar terug van kleur. Het schijnt dan blauw terug, daarom heet het ook een blauw plak. Het plak wordt ik nog groen en geel, omdat het bloed oprommen wordt. Dat wordt ongeveer een week en dan is het plak weer helemaal beter. En is het blauwe plak voort. Nou, de foto's staan alweer op de website www.witwat.nl. Kist het liedje nog eens beheren of de foto's nog eens bezien? Nou, hoi!